De Refit Crosby is onderdeel van een nieuwe Urban collectie en is een spijkerjas waaraan niemand zal zien dat jij daadwerkelijk met een motorjas rondloopt. Ik ben Mark van Motor Kleding Center TV en in deze video vertel ik jullie meer over de Refit Crosby, beschikbaar bij motorkledingcenter.nl. De Refit Crosby is niet echt speciaal geschikt voor een type motorrijder, maar past eigenlijk vrijwel overal bij. Zeker in combinatie met een motorjeans heb je een hele casual outfit waarmee je zowel op een tourmotor, een chopper of eventueel op een naked bike zou kunnen stappen. Nou, het idee van dit soort jas is dat het niet eruit ziet als een motorjas, maar dat het wel is voorzien van de nodige veiligheidsaspecten, waardoor je er veilig mee op de motor kunt rijden. Het is geen waterdichte jas, de lucht gaat er in principe redelijk makkelijk doorheen, kan je koelen en er aan de achterkant ook weer uit, dus hij is uitermate goed geschikt voor gebruik in het seizoen, rond de zomer en tot een graadje of 30 is dit prima en comfortabel te dragen. Onder de 20 graden zou je ervoor kunnen kiezen om er iets van een truitje onderaan te doen, kun je er ook echt nog wel even mee vooruit. Hij is gemaakt van een 12,5 OZ dikte denim, dus dat is van zichzelf al een vrij dikke denimstof. En daarnaast is dat denim materiaal verwoven met een cordura draad, waardoor je een hele slijtvaste denimlaag overhoudt aan de buitenkant. Nou, op sommige plaatsen is dat niet genoeg, want mocht je ten val komen en al je gewicht komt erop, dan is de Crosby ook voorzien van Power Shield op zowel de schouders en de elleboog. En Power Shield is een extra slijtvast materiaal. Het zijn allemaal lusjes door elkaar en als je onderuit gaat, dan vallen die lusjes over elkaar heen en creëren ze echt een hele dikke slijtvaste laag. Naast de slijtvastheid is het pak natuurlijk ook voorzien van de nodige protectie. Je ziet het vrijwel niet zitten, maar hieronder zit toch wel zeker een CE level 1 gekeurde protector van C-Smart. En C-Smart is een materiaal wat Refit heeft ontwikkeld. Het zijn hele dunne matjes die door de constructie erin heel erg beweegbaar zijn. En daardoor heel mooi om je gewricht heen vallen, maar je wel maximaal kunnen beschermen. Want ze zijn gewoon volledig CE gekeurd. Die zit zowel op je schouders als op je ellebogen. En op de rug hebben we nog de mogelijkheid om deze jas te upgraden met een C-Soft level 2 gekleurde back protector. Deze kan je vanaf via de binnenkant door een klittenbandstrook erin steken en als je die erbij los bijkoopt als accessoire, dan ben je voor eens en altijd gewoon goed beschermd op je rug. Aan de achterzijde zien we nog wat ventilatie uitlaten. De lucht die aan de voorzijde naar binnen komt, kan er zo gemakkelijk uit. En we zien dat we nog wat extra bewegingsvrijheid hebben aan de achterkant van de armen. Aan de onderkant zien we dat de jas wat langer wordt. We hebben hem hier gecombineerd met een motorjeans van Refit, zoals de meesten dat zullen doen. En je kunt hem eventueel nog vastmaken aan een Refit Safeway belt. Dat is een riem waar ook een ritstuk op zit. Aan de zijkant hebben we dan nog de mogelijkheid om de Crosby te stellen. Dus je kan hem wat strakker doen als je hem rond je middel wat minder strak wil hebben. En aan de onderkant van de arm zien we donkergrijze strepen die reflecterend zijn. Overdag valt het nauwelijks op, maar als het licht erop schijnt, dan zul je zeker wel extra zichtbaar zijn. Er zit een klittenband badge die we hierop kunnen doen. Zit er standaard bij, is op zich leuk, maar je kan er ook voor kiezen natuurlijk om er zelf iets anders op te doen. Aan de voorzijde zien we dan steekzakken waar we eventueel spullen in mee kunnen nemen. En ook aan de zijkant voldoende zakken, dus eigenlijk allemaal heel erg functioneel. Dan hebben we achter de drukknopen zit dan een stevige rits en de drukknopen zelf zijn ook vrij stevig. En onderaan twee drukkers en dan zien we een metalen rits die ervoor zorgt dat de jas altijd goed dicht blijft, ook als je eventueel bij een ongeval betrokken raakt. Aan de binnenzijde zien we dan een grote steekzak, kunnen eventueel papieren, telefoon in meenemen. En hij is ook netjes afgewerkt met een voering die vochtafvoerend is en daardoor zorgt dat de jas hygiënisch blijft en niet gaat stinken. En dat als je lang hebt gereden dat hij ook weer snel droog wordt. Nou, Justin is 1,83 meter lang, weegt ongeveer 80 kilo en draagt van deze jas een maat large. Nou, je ziet dat hij mooi aansluit, qua maat zou dit ook prima passen. Hij zou er zelfs nog een heel dun truitje onderaan kunnen als het ietsje kouder wordt. Wil je op de hoogte blijven van alles wat Motor Kleding Center doet, volg dan op Facebook, Instagram of abonneer op ons YouTube kanaal. Wilt u deze jas een keer passen, dan kan dat in een van onze winkels of u kunt hem natuurlijk online bestellen. Vond u deze video nuttig, klik dan op het duimpje omhoog en wilt u weten wat voor je de ideale maat motorjas is, blijf dan even hangen. Ik ben Mark van Motor Kleding Center TV. Bedankt voor het kijken.